De burgemeesters van 26 Limburgse gemeenten maken zich grote zorgen over de uitvoerbaarheid van het landelijke vuurwerkverbod. Dat schrijven ze in een brief aan minister Van Weel van Justitie en Veiligheid. Het vuurwerkverbod, dat per 1 augustus van kracht is, houdt in dat consumenten geen vuurwerk meer mogen afsteken, kopen of verkopen. Een grote rol is daarbij weggelegd voor de gemeenten die nu dus aan de bel trekken. We gaan naar Heerlen, daar is verslaggever Kim Langeslag. Ja, Kim, wat is nou precies het bezwaar van die burgemeesters? Nou ja, ze zeggen heel duidelijk, we zijn niet tegen het vuurwerkverbod. Daarvoor zijn er natuurlijk veel te veel incidenten geweest de laatste jaren. Bijvoorbeeld oogletsel bij kinderen, overlast en ook bijvoorbeeld nog rellen in het westen. Dus daar zijn ze niet tegen. Maar ze maken zich wel grote zorgen over de handhaving van dat vuurwerkverbod. Hoe ga je dat handhaven? Er zijn nu al capaciteitsproblemen, laat staan op oudjaarsavond. Daar maken ze zich zorgen om. Ze maken zich ook zorgen over dat verenigingen, clubs, die mogen een vergunning aanvragen om toch vuurwerk af te steken. Er wordt dus een uitzondering gemaakt, mits je aan heel veel voorwaarden voldoet. Nou, wie gaat die voorwaarden dan checken? Daar moeten bijvoorbeeld toezichthouders bij komen. Allemaal veel werk en ze krijgen er geen extra geld of handhaving bij. En dus zijn er zorgen bij de burgemeesters en voelen ze zich ook wel overvallen door die nieuwe regelgeving. Nou ja, dat is het gewoon. Het is gewoon te snel. Kijk, we wisten met z'n allen dat dat vuurwerkverbod er aankwam. En vervolgens wordt er bedacht dat we dan toch maar iets van gaan toelaten. Hè? En dat we mogelijk moeten maken om toch vuurwerk af te steken onder bepaalde condities. Dat moet dan nu opeens met spoed geregeld worden per 1 augustus. En wij zeggen dat is op deze korte termijn niet te doen. Het is aan de voorkant niet te doen en het is aan de achterkant niet te doen. Domweg ook meer geld naar de gemeentes toe die het moeten uitvoeren. Nou ja, je hebt wel capaciteit nodig, wil je dit kunnen uitvoeren. Dat kost ook geld inderdaad. En daar zit een begrenzing aan. Ja, Kim, dit speelt natuurlijk ook in de rest van het land. Maar hier in Limburg is er nog een bijkomend probleem, hè? Ja, veel gemeenten die grenzen natuurlijk aan België en aan Duitsland. Ja, en daar mag je wel gewoon naar gelieve vuurwerk kopen. Ik denk dat heel veel mensen dat wel herkennen. Je piept even de grens over, je laat de achterbak vol met vuurwerk en je gaat weer terug richting Limburg. Ja, dat is natuurlijk ook een groot probleem. Hoe ga je dat controleren? Moeten we daar ook meer grenscontroles gaan neerzetten dan om die mensen te controleren of ze vuurwerk mee het land innemen? En ook daar zijn dus grote zorgen over. Jongens, je kan het hier niet controleren wat de grens overkomt. Het is te open, die grenzen. En het gaat steeds makkelijker. Het komt niet eens meer alleen uit Duitsland en België. Wij hebben zelfs uit Tsjechië vuurwerk in beslag genomen. Daar moet je rekening mee houden. Dus dat is echt heel lastig. Dus dit gaat tijd kosten. Dit gaat jaren kosten. Wil dit teruggaan. En daar heb je ook voor nodig dat je niet alleen in Nederland, maar dat je ook in Europa afspraken gaat maken. Ja, de brandbrief is dus nu richting de minister. Afwachten dus wat de reactie is. Eén ding kan ik wel al voorspellen, dat het komend oud opnieuw niet echt stil en rustig zal zijn in Limburg.